De politie hier in Ljouwert niet aan de tafel oorlitten. Het Project X-feest op het Zeiland moest kosten wat kost voorkomen worden. En dat wie nu te zien in het centrum van de Frieske Haardstad. Ja, we zijn inderdaad wat alert op groepjes jongeren die naar de stad komen zoen. En we hebben sowieso ook wel wat extra personeel op de been, omdat er wat evenementen, met name in Ljouwert. De taptoewierder en in de Harmonie weer nog een evenement. En vandaar dat we met wat meer mensen dan normaal op de been zijn. Ja, dan zijn er altijd mensen die zeggen ze ben mijn eerste volle man op een been geweest. Is het hem eens? Ja, achteraf is het natuurlijk altijd heel makkelijk zitten. Ja, we weten al wat er in Haren gebeurd is en zij doen we natuurlijk voorkomen in Ljouwert. Zelfs de ME wie man machtig paraat. Gaande wij de joen waar het liep was al gauw duidelijk dat het Project X-feest in Ljouwert meer van de grond komen zou. Toch bloot de Frieske politie ook de komende tijd extra alert op deze feesten. Nou, het is zo dat wij dat natuurlijk in de gaten houden. Daar hebben we mensen voor en daar hebben we apparatuur voor om dat goed in de gaten te houden. En zo hebben we dus direct achterkam dat er een soort feest in Ljouwert mogelijk plak vinden zou. En daar zetten wij dan op in. Dus ja, wij houden dat wel goed in de gaten. Maar we zien ook naar andere dingen dan alleen nog de Project X-feesten natuurlijk. Ja, SARS? Nou ja, alles wat te krijgen had mij de verstoring van die bier en water onder oren, dat houden wij in de peiling. Ja.